Wat het akkoord van de 4 formerende partijen in Den Haag precies voor Zeeland gaat betekenen, dat is nog niet helemaal duidelijk. Maar agrariërs zijn nu wel blij. Het zal niet 180 graden kunnen veranderen. Het zal ook tijd kosten om zaken te veranderen. Maar wij proeven hier wel een vernieuwde ambitie uit, zeg maar, die ons wel aanstaat. En verder in het nieuws. Regen zette meerdere straten blank. En weer een geweldsincident in Vlissingen. Goedenavond. Na maanden praten zijn de onderhandelende partijen in Den Haag eruit, op hoofdlijnen. Gisteravond gaven de fracties van PVV, VVD, NSC en BBB hun akkoord. En dus de hoogste tijd om de opvallende zaken voor Zeeland eruit te lichten. Daarvoor aangeschoven Jannes Goedbloed. Wat valt erop? Nou, wat mij vooral opvalt is dat de beoogde coalitiepartijen vol inzetten op kernenergie. De bestaande kerncentrale in Borselen die blijft langer open. En verder gaan ze weer verder met de bouw van 2 nieuwe kerncentrales, mogelijk ook in Borselen. Het vorige kabinet had dat al ingezet, maar ze gaan er dus mee verder. En daarnaast willen ze ook nog eens 2 extra kerncentrales erbij gaan bouwen. Waar die moeten gaan komen, dat is nog onbekend. En daarnaast willen ze meer bussen laten rijden op het platteland. Wat dat concreet inhoudt voor Zeeland is nog niet bekend. Maar voor een gebied als Zeeland, waar de laatste jaren wel heel veel buslijnen zijn verdwenen, lijkt het wel goed nieuws. Maar wat de invloed hiervan is op het nieuwe OV-plan van de provincie, dat is nog onduidelijk. Ja, nu hadden agrariërs na een hele periode van protesten hun hoop gevestigd op de BBB. Die doet nu mee in de formatie. Kan de BBB de belofte waarmaken? Nou, wat er in ieder geval in dit voorlopige regeerakkoord staat, is dat ze een streep willen zetten door de gedwongen onteigening van landbouwers in de buurt van natuurgebieden. En ook door de gedwongen krimp van de veestapel. Verder komt de rode diesel terug. Dat is speciale diesel die ietsje goedkoper is, omdat er minder accijns op wordt gegeven. Dat is dan speciaal voor de boeren. En ja, het belangrijkste nog, het stikstof- en mestprobleem, dat moet opgelost worden door nieuwe Europese afspraken te maken. Ja, een heel pakket aan maatregelen. Wat is de reactie van de agrariër? De boeren die reageren verheugd. Ja, het is een hoopvol en hoopgevend hoofdlijnenakkoord, zoals wij er naar kijken. We merken duidelijk dat er waardering uitklinkt voor de agrarische sector en voor voedselproductie. Dat doet ons goed. En wij merken ook wel dat in de ambities dat ze perspectief weer willen creëren voor boeren en tuinders. Nou, en dat is belangrijk. Hoopvol perspectief, maar is het ook haalbaar? Ja, er staan stevige ambities in die zijn ook nodig, denken wij. We willen naar bijvoorbeeld een meer realistisch en haalbaar stikstofbeleid. Daar zal in Nederland wat moeten voor gebeuren, maar ook in Brussel. En het is goed, denk ik, dat er ambitie in zit. Als je doet wat je deed, dan krijg je wat je kreeg. En dat willen wij veranderd zien. En we hopen dat dat waar gaat worden met dit nieuwe akkoord. Ja, blije reacties dus bij de landbouw. Nu zijn er natuurlijk meer dingen afgesproken. Zijn er nog meer landelijke thema's die ook invloed hebben op Zeeland? Nou, iets wat me bijvoorbeeld ook opvalt is dat ze flink de rem willen zetten op het aantal buitenlandse studenten. En dat kan grote gevolgen hebben voor de University College Roosevelt, de UCR in Middelburg, maar ook voor de HZ in Vlissingen. Want ja, daar zitten veel buitenlandse studenten op en als dat wegvalt, ja, dan is nog maar de vraag of die Zeeuwse onderwijsinstellingen alle studies nog in de lucht kunnen blijven houden. En ze willen flink gaan bouwen. Iedere dorp of stad moet er een straatje bij krijgen, staat in het akkoord. Voor Zeeland zou dat betekenen dat er evenveel huizen bij komen als 1 keer de stad Zierikzee. Als dat lukt, ja, dan zijn natuurlijk heel veel mensen er al mee geholpen. Maar het is nog niet genoeg, want voor 2030 moeten er nog 2 keer de stad Zierikzee bijgebouwd worden. Nou, dan moeten ze nog flink aan de slag. Jannes, dankjewel. De vele regenval vandaag heeft op meerdere plekken overlast veroorzaakt. In onder meer Terneuzen, Borselen en Goedekenskerken viel meer dan 40 mm regen. Een hoeveelheid die normaal gesproken in een halve maand valt. De brandweer is meerdere keren te hulp geschoten om water weg te pompen. Zoals hier in Borselen. In de loop van de dag trokken de buien weg en werd het langzaamaan droger. De verduurzaming van bedrijven in het havengebied van Vlissingen-Oost loopt vertraging op. Dat vreest Noord Seaport. Door de capaciteitsproblemen is er geen ruimte voor nieuwe of uitbreiding van stroomaansluitingen. Het havenbedrijf is verrast over het nieuws, omdat ze in de veronderstelling waren dat ze in goed gesprek waren met netbeheerder TenneT over de capaciteitsproblemen op het stroomnet. En inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen hoeven hun drinkwater niet meer te koken voordat ze het gaan gebruiken. Maandag kwam Evides met een preventief kookadvies omdat het water mogelijk vervuild was geraakt door een technische storing. De storing trof in totaal zo'n 23.000 huishoudens
Evides heeft excuses gemaakt voor het ongemak. De storing was de 6e in een jaar tijd in West-Vlaanderen en de 2e in een maand. In Capelle worden op dit moment de onder meer Franse en Marokkaanse soldaten herdacht die tijdens de Tweede Wereldoorlog in Nederland zijn omgekomen. Ze liggen daar begraven op het enige Franse ereveld in Nederland. En sinds 2003 wordt ieder jaar op 16 mei een herdenkingsdienst gehouden die nu aan de gang is. Ja, verslaggever Niels Schuurwiers die staat voor ons in Capelle. Niels, wat gebeurt er nu? Op dit moment zijn we naar de laatste van de speeches aan het luisteren. De ambassadeurs van Marokko en Frankrijk en de burgemeester van Capelle hebben hier al het woord genomen. En op dit moment is meneer Trepel aan het woord, wiens vader hier begraven ligt. Ja, waarom vindt die Franse herdenking eigenlijk ieder jaar op 16 mei plaats? Ja, dat is eigenlijk een traditie sinds 2003. Rond of op 16 mei wordt er hier herdacht, omdat dat de sterfdag is van generaal Deloran, Franse generaal die bij de aftocht van Vlissingen naar Breskens om het leven kwam in 1940. Ja, wie zijn er eigenlijk al op de herdenking afgekomen vandaag? Ja, er is hier zo'n 400 man aanwezig, waaronder schoolkinderen uit Frankrijk, maar ook schoolkinderen hier uit de buurt. Ambassadeurs en burgemeester heb ik al genoemd natuurlijk, maar ook militairen van Frankrijk en Nederland. En de man die we nu horen, André Trepel, is ook een bijzondere gast te noemen, omdat hij de zoon is van een omgekomen militair die hier begraven ligt. Het is 5 jaar geleden dat André Trepel in Capelle was om het graf van zijn vader te bezoeken. Dit soort bezoeken blijven bijzonder voor hem. I will soon be 80. And it's most probably the last chance I will get to come here. And it's not only my father's graves, but it's the graves of all the other soldiers around him who have lost their lives. De vader van André Trepel, Charles, was een Franse commando. Hij kwam eind februari 1944 om het leven, terwijl hij met een groep aan land probeerde te komen bij Wassenaar. André heeft zijn vader nooit gekend. It's not knowing your father, not knowing what is in your genetics and all sorts of things, how much you resemble him or anything like that. We understand. What is important is to make your own way through life without a father sometimes. And lots of people are orphaned. And this is a terrible thing about wars, that they leave so many people without families. Trepel hoopt dat jongere generaties door te blijven herdenken nooit vergeten welke offers er voor hun vrijheid zijn gebracht. I think the young people are respectful of all this and they appreciate the efforts, but sometimes they forget. And it's worth coming to a cemetery like this to realize that there are other people who have done things for them besides their parents. Ja, Niels, dit is het verhaal van meneer Trepel, een van de vele nabestaanden daar. Dit jaar is het 84 jaar geleden dat de Franse soldaten onder meer vielen in Zeeland, omdat ze Nederland verdedigden tegen de Duitse inval. Volgend jaar, dus 85 jaar geleden, wordt die herdenking dan ook grootser aangepakt? Grootser, dat is nog niet duidelijk, maar ze hopen wel dat er dan 7 onbekende Franse soldaten die hier begraven liggen geïdentificeerd kunnen worden. Als je hier op deze begraafplaats rondloopt, dan zie je op veel van de kruisen namen staan, maar toch ook op heel veel niet. En de organisator van deze herdenking, van het museum, die hoopt dus volgend jaar daar 7 namen aan toe te kunnen voegen. Ja, de herdenking is nu nog bezig. Hoe ziet de rest van het programma er vandaag nog uit? De speeches zijn nu net klaar, dus zometeen wordt het signaal tap toegespeeld en volgt een minuut stilte. Daarna de volksliederen, kranslegging en bloemlegging en kunnen alle genodigden nog napraten in het gemeentehuis van Capelle. Niels Schuurwiers vanuit Capelle, dankjewel. 2 jongens van 15 en 16 jaar oud zijn aangehouden in verband met een steekpartij afgelopen nacht in Vlissingen. Daar werd rond 4:30 in de Winkelmanstraat een 18-jarige man aangevallen. En hij raakte dusdanig gewond dat hij naar het ziekenhuis moest. Wat de exacte betrokkenheid is van de 2 verdachten bij het incident wordt nog onderzocht. Het is het 4e geweldsincident in Vlissingen in korte tijd. Maandag werd de stad nog opgeschrikt door 3 schietpartijen. En de Zeeuwse kust moet het dit jaar doen met 2 blauwe vlaggen minder. De vlaggen, een keurmerk voor onder meer schoon zwemwater, zijn vandaag uitgereikt. 2 stranden tussen Groede en Breskens mogen de vlag dit jaar niet hijsen. Bij de jachthavens is er wel een vlag bijgekomen. De jachthaven van Terneuzen heeft het keurmerk dit jaar voor het eerst gekregen. In totaal wappert de vlag het komende jaar op 18 stranden en bij 17 jachthavens.
Na een ronduit natte en verzopen morgen was het weer vanmiddag eigenlijk best te pruimen. Met droge perioden, met ook nog wel bewolking en een klein beetje zon als je mazzel had. Bij maximaal 17 graden. Vanavond en vannacht is er kans op mist. Morgen belooft een overwegend droge dag te worden met geregeld ook zon bij 16 tot 18 graden. Het weekend blijft wisselvallig bij wel iets hogere temperaturen. En dan tot slot nog nieuws uit de natuur, uit Klingen om precies te zijn. Want daar is een libelle gespot. Ja, leuk, hoor ik je denken. Maar het is een bijzondere, deze bruine korenbout. Want het is voor het eerst dat hij wordt gespot in Zeeland. En dat is een goed teken, omdat het een teken is dat de waterkwaliteit erop vooruit is gegaan. Ja, hopelijk heeft die vele regen daar een rol in gespeeld. Is het tenminste niet voor niks geweest, dat teringweer. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor nu nog een hele fijne avond.